Daar komen ze. De 4. De laatste 4. Jasper 366. Weert 411. Norbert 444. En Ulrik 457. Nog 1 ronde draf. Jasper 366. Eén ronde draf. Weert 411.
Norbert 444. Uldrik 457. Daar komen ze. Wat een fans van het Friese paard. A big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Mensen, dan kan een tikkeltje harder met die handen. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Ja. 4 hengsten in die laatste ronde. Voor 2 gaat het doek vallen. Mag halt houden. Jasper 366. Gaat de piste verlaten. Ho ho, even halt houden. Beert 411. Blijf binnen. Halt houden. Norbert 444 mag binnen blijven. En Uldrik 457, geven nog een applaus, gaat de piste verlaten. Hier lopen de algemeen kampioen en de algemeen reservekampioen. De heer Draaier gaat er ons vertellen. Ja, dames en heren, voordat ik daarmee begin, wil ik eerst met name de mensen die de paarden hebben voorgebracht, de voorbrengers en ook de stallen die erachter zitten, bedanken voor de schitterende dag die ze ons hier hebben gepresenteerd. Vakwerk wat hier gedaan is. En juist, geef ze maar een applaus. En voor mij mag het zelfs een staand applaus worden, maar fantastisch wat ze hier aan ons gepresenteerd hebben.
We gaan opstellen. De laatste uitslag. Ja, dames en heren. Wat staat hier aan kapitaal en paarden? En wat een kwaliteit hebben deze twee paarden. Ik wil u niet te langer in spanning laten wachten. Wij hebben wat kampioenschap betreft gekozen voor de elegantie 444 Norbert. Familie van der Zee, kom erbij. We are the champions. Dames en heren, kampioen Norbert. Reservekampioen Beert, gevochten bij NJ Ozinga. Bezit van NJ dienstaande broeders van Maanden, reservekampioen. Daar het moment, dames en heren, burgemeester Corone van Leeuwarden vandaag in ons midden trokken bij de huldiging. Rudy van der Zee, wat een dag maken ze hiermee. Worden gecomplimenteerd, gehuldigd. De wekkers, de ereprijzen, de kampioenscherp. Voorzitter Kees Roosmond van het KNPS, de kampioenscherp in handen. En die prachtige muziek daarachter. Burgemeester, dames en heren, Koning van Leeuwarden zal de wekker ophandigen. Norbert 444, kampioen. Besturen bij de directie erbij, instelling gaan. Wat een mooi moment. Kijk de dames hier bij Norbert 444. Wat een karakter, wat een kampioen. Beert 411, reservekampioen 2012. Jury feliciteert de heer Draaier, mevrouw Hoppe, de heer Hendricks, directeur KNPS instelling gaan. Dit zijn de momenten weer. We are the champions. Wat een feest. Wat was het een dag. Heel bijzonder. Deze prachtige afsluiting. Dames en heren, gaan de muziek even iets zachter doen. Want de burgemeester, de heer Kronen, wil enige woorden tot u richten. Dank u wel. Dames en heren, let me say at first a very warm welcome to all the foreign guests, and I hope you had a fantastic stay in Leeuwarden, and I hope to see you again. Second, I would like to thank all those people who organized this event and made it so successful. The staff, the volunteers, and of course the board. I ask you a very warm applause for all those people who organized this. Thank you very much. Thank you very much. And I hope to see you again next year, of course. Thank you very much. Voordat we de laatste eerronde, dames en heren, gaan lopen. We staan allemaal al, en dat komt goed uit. Dan gaan de kampioen en de reservekampioen eren en huldigen met het volkslied, het Wilhelmus. The National Anthem of the Netherlands.
Dames en heren, dit was het. Nog 1 eerronde te gaan, die laatste. Nog 1 keer mag wat mij betreft bedanken. Fokkers-eigenaren. Kijk even hard bij de eerronde dat er niets gebeurd is. Allemaal goed gegaan. De jonge dames even weg bij de hengsten nu. Nou, die kunnen er geen afscheid van nemen. Dames en heren, ik wens je alvast een hele goede reis terug naar huis. Tot volgend jaar, want ik ga er vandoor. De laatste eerronde voor de kampioen en de reservekampioen. Nog 1 keer met z'n allen voor Norbert en Beert. Tot volgend jaar.